Hoi. Ja, ik ben mezelf aan het filmen. Ja, zeker. Ja. Ja, we hebben natuurlijk gewoon in de maatschappij opeens heel veel nieuwe Nederlanders. Ik vind het gewoon belangrijk om er met heel veel optimisme naar te kijken. Omdat het, gewoon, je hoort het om je heen dat het allemaal heel zwaar en moeilijk is. Maar ik dacht, dat doe ik niet. Ik ga het gewoon licht oppakken. Mentaal tegen woorden van de tegenhanger als je leeft als Nederlander. Wat betekent dat er voor je? Patat en liefde. Liefde voor patat. Ik ben op zoek naar de beelden uit de kranten. Ja. En daar heb ik dus rolletjes van gemaakt. Dat is soort van de titelkiet van de kranten, van de beelden. Festlichkeit als een lampenkap en dat er een willekeurige vorm krijgt. Wenn jetzt zum Beispiel im Städtekatalog Leeuwarden neben Amsterdam stehen würde, dann würde man sich fragen, oh, wo ist denn Rotterdam und Den Haag? Ze is mij maar waarom ik een Fries ben. Een Fries is een Fries wel met haar. Nou is het wel een muziekfestival, hè? Nou, ik hou van muziek. En wat voor muziek hoor je dan? Nou, klassiek hoor ik het meeste van. Ja. Insteken, draad omslaan, doorhalen, af laten gaan. Ja. This is Gilda. Hay que comer de un bocado. Yes, one bite. We need a napkin. You don't eat or... Well, we are used to herring, right? So. Culinair is het echt top. Ja, zeker. En dan moet Lut gewoon beginnen met eten hier. Nou. There are a number of different ways to go between the new concrete resin combinations or the new kind of fiberglass and resin combinations. Vanaf januari gaat Claudia Jongstra, die naam gaat ook verdwijnen. We gaan een andere naam, wordt het. Jim reageert, je wil graag geïnterviewd worden. Wat voor vraag mag je hem stellen? Wat voor vragen moet je stellen? Poeh. Oh ja, maar wat woorden is ook nog dat zo schreef. En ze hebben wat je noemt een megastal. En ik ben een stadse. Ik wil kruidenrijk grasland. Ik wil het liefst ouderwetse boerderijen in een pittoresk landschap. Je hebt een hele filmploeg achter je aan. Wat zijn ze aan het doen? Ze filmen een stukje uit mijn leven. Ja, en wat voor stukje? Dat mijn ouders uit elkaar zijn. De plusjes van de trui doe ik in mijn buisje. Want iedereen, ja, jij bent lief. Iedereen moet goed te zien zijn. Want als je hier zit, dat is dan even net niet leuk. 3 uur per rij is dit. Is zout water, gemengd met zoet, samen brak. Mijn verhaal. Dit is mijn verhaal.